En zei Pastor Willie, ik ging terug in huis aan, maar ik slijp niet. Ik blijf de nacht even in je bed vereend. Nu is het ihre tijd. Nu moeten die dat doen. En wenn zij dat niet doen, dan gaat het niet wieder. En so mij heeft een zeer grote vrede hier te zijn met jullie. Als ik zei naar Johnny hier Samarius, als dit ons aandacht hier aanvangt, ik zei, je zult mal denken aan buen. Dat wist ik, dat heeft al aangevangen. Maar dat vreet me zeer, dat zo zijn het Kjoakj ons val, dat je komt en dus we gaan je zoon God is in de arbeid. En hij redt naar jeder een van ons. Hij roept jeder een van ons. Kijken down van waar we komen, wat ons hintergrond is, waar we staan van deze dag, van deze Samarius met ons Herr God. God roept ons immer wieder met hem te gaan. En so dat is zijn arbeid. Ik geloof, we wonen in Apostelgeschichte kapitel 29. Wanneer worden... Okay, we wollen das alle reden. Apostelgeschichte 29, habe je dat gevangen in de Bibel? Dat is doch nicht. Apostelgeschichte jetzt mit 28 Kapitel. Aber Gott hat uns geraubt, er hat uns geschickt, dort wir sollen Apostelgeschichte Kapitel 29 uitleben. Er ist krank diesen Tag in der Arbeit. Zijn Heilige Geest heeft hij ons geschickt. Zijn woord heeft hij ons gegeven. En dat opgave heeft hij ons ook gegeven in Matthäus kapitel 28. Dat we zullen uitgaan in alle wereld jünger melken. Zoals hij ons geroopt heeft, roopt hij ons anderen aan te roepen naar hem. So ik zie zeer dankbaar dat ik hier kan van deren met jullie zijn. En met dan we een zeer schöne tijd gehad. Ik wens haar. Ik zie zeer gezegend met de 50 leiders wat we zijn hier taub geweest. Vrijdagsavond. Ook gisteren, zoals Johnny zei. Ik heb entmerkt er een beetje schlafen. Besonders gisteren weer een lange dag. We hebben meerdere dingen hebben ervaren. En mijn gebed immer en dit is dat God mocht leiden, zoals hij wil leiden. Ik zie zeggen dat God al in de arbeid is. En we moeten hem aannemen, aan hem harken en zijn woordje wie met arbeiden, met de arbeid wat God al deed. Ik heb hier een beeld, de leiders hebben het gezien, een paar jaar terug, voor ik met mijn vriend naar Oosten-Canada. We kwamen dat door negen, voor we door raam. En als we waren dicht bij Nova Scotia daar. En op eenmaal zag ik dit gebied. Dit ligt een Kjoakj-gebied. Ik draaide ram met een voertuig, voer daar op. Daar weer een beetje wat vraam daar. Dat zegt daar motorcycle storage. Dat is voor motors. En dat is een phone-nummer. Kan einer in zijn motor doorloten, de winter, wanneer je het niet motor te voeren daart, en kan de banen zijn. Maar dat is niet geheerd zo als motorcycle storage. Een deposito, ik weet niet wat je dat krijgt hier aan in Mexico. Maar dat is niet aangerecht te motors. Niet mensen, bloos de motors. En die wordt volgepakt boven het oingen. En in veel landen, want in Canada, waar ik nu woon, gaan veel Kjoakj toe, ieder jaar. Er zijn ook frisse Kjoakj wat opkomen. Maar veel Kjoakj gaan toe. Maar Jezus zei dit in zijn woord. Ik wil mijn gemeente bouwen. Niet toesluiten. Nicht taumelken. Zeg, ik wil mijn gemeente bouwen, opbouwen. En Jezus schaaft door nog immer met
En hij deed dat buen. En zo van, en dan we weten dat de Kjoakj is niet dat gebied. De Kjoakj is wat? De mensen. Wie zijn poort van zijn Kjoakj. Nu gebied helpt ons dat de Kjoakj kan taub komen, zoals we van daar en down, hier Samarias, en hier hebben we taub komen, hebben we leren, hebben we gemeenschap aan, hebben we God loven en prijzen. Aber de gebied is niet de Kjoakj. Wanneer jij zegt, ik wil de Kjoakj bouwen, hij zegt, redt niet van tielen, of halt, of de materialis. Hij redt van du en ik. Hij wil ons opbouwen en hij roept ons om wieder schaffen. Mijn mensage heet vandaag, geef dat wieder. Geef dat wieder. En dat hoofdvers wat ik wil brengen is in 2 Timotheus kapitel 2 vers 2. En wat du van mij der vele erzeichnis gehoord hast, dat vertrouw mannen aan, dat die imstand zijn ook anderen te leren. En dat wordt ons hoofdvers zijn vandaag. Ik denk nog terug den eerste dag als ik in Bolivia was. We feilen ons met mijn vrouw, we hebben nu 5 kinderen, we wonen in Canada nu. Ik denk terug aan die dag als we in Bolivia aankwamen. We verlieten in januari een dag dat we bij 30 graden koud in Winnipeg. En kwamen we aan in Bolivia en daar werd het even 30 graden warm. En zeer schwal. En dat even niemandsmeis. Voeren we met een truck aan, met onze luggage. En voeren we wieder en wieder. En namen ze aan naar waar ons huis wordt zijn, waar we worden wonen. En we werden ganz meid, hadden 2 kleine kinderen. En een beetje verchillt. En dat we hadden niet geslapen en veel zo. Komen we hier aan, die hadden daar wat matratzen voor ons en zo, kunnen we slapen. Zo slijpen we. En ik slijp door een beetje en we deden alle, wil ik op. En dan kwam mijn vrouw aan. Wat doe ik hier? Wat doen we hier? En zat ik mijn hand op een kasten, vang ik aan te roeren. Wat hebben we gedaan? Waarom hebben we gezegd? We kennen het land niet, dat spraak is nog niet voor ons, de cultuur en alles, dat riekt niet naar huis, naar thuis. En wat doen we hier? En dan alleen wil ik ook op en check ze, zag ik rood. Dacht ze, dat dit dan is, zei je euch. Want Darrell nog rood. Vang zij aan te roeren, hielden we dat taub. En dan beten we taub. En zeiden, Gott, du hast ons geraubt. Wir verstehen nicht ganz warum. Aber du hast uns angeraubt. Wir sind hier und müssen verwahren. Und haben duizenden Mal müssen bloß de Hang opmerken en sagen, Gott, dat mein Leben ist dein Leben. Du wat du wirst tun. Und wir haben von dort gesungen hier von dir. En zo wil God gaan dat we leven doen. Zo is dit. Mijn leven is niet mijn leven. Mijn geldtas is niet mijn geldtas. Mijn familie is dine familie. Mijn heim, mijn Kjoakj, dat is alle dient. Niets van dat nemen we met. Wat we metnemen naar Himmel, is onze relatie met God, onze gemeenschap met God. En we kunnen anderen metnemen te zijn. We kunnen hen aanroepen, zij kunnen Jezus aannemen. En dan kunnen we alle met naar Himmel. Maar ik wil zijn, we werden even 10 jaar in Bolivia, dat werden zeer schöne jaren. Wir sind sehr schwere Jahre, besonders die ersten Jahre, mit alles zu lernen, was wir mussten lernen. Aber die waren schöne Jahre. Einmal haben Menschen uns gefragt, so, wir zwischen an, fuhren wir zurück nach Kanada, und da mit der Kjoakj mitteilen und so, und sehen wir fahren zurück nach Bolivia, und sagen, das macht dann schön gehen dort. Da werden wir dort handtragen.
En einmal sehe ich, dat is nicht, dat het immer schein geht. Aber uns heeft een sehr grote Fried, because we weten dat wo Gott ons nu heeft aangeroopt. En dat is de grootste Fried wat Gott ons kan geven. En dan met de tijd, dat wordt zeer toezig voor ons en voor onze kinderen. En nu 5 kinderen, eind we daar start geboren en dat we thuis, we werden daar geroopt om de leiderschap opbouwen, dus radio de leider is, schafft met een groep Spanische redende Kjoakj en dan meerdere denominationen start. En dan gingen die deren op met de plattische arbeid en dan hadden we bald een equipo daar wat met de plattische arbeid schafft. En dat was wieder en dan kwam het wat we feilen, Gott roopt ons dan terug te stoppen van dat de Iglesia Nacional zal wieder wassen en Gott sei Dank, die wassen wieder. En Gott deed grote dingen door, ook met de plattische arbeid. Maar dit is mijn hoofdpunt. God arbeidt in dien leven. En hij brengt andere mensen om in dien leven te schaffen, dat du kan uitgaan met andere metdelen. Hij heeft die gaven gegeven, zoals Johnny al zei. En hij wil die gaven brengen, dat hij gezend wordt zijn, en dat hij kan anderen aanroepen in gemeenschap gaan met als glieder, als volger van die wat Jezus Christus navolgen, wie zijn geroopt, dat wieder te geven. En dan komen we bij dit vers verder. En dit is waar Paulus redt. En in 2 Timotheus, en ik leg Timotheus, eerst in 2 Timotheus, dit is geschreven door een ganz jonge pastor. Timotheus weer jong. We weten niet graag wel jong, maar hij weer jong. En we lezen daar veel Timotheus, dat hij weer het niet weet, dat wieder te nemen. Hij weer niet oud genoeg. Eenmaal, hij weer een beetje timido, weer een beetje blijd. En hij wist wat we anderen denken van mij. En apostel Paulus heeft de brief geschreven. Krijg voor Timotheus, dat hij zal weten, waar hij zal zijn leven uitvoeren, waar hij zal zijn leven wiedervieren en de arbeid doen wat God hem had geroopt. En zo, hier schrijft Paulus, en Paulus zegt naar Timotheus, en wat du van mij, der vele zeichnis gehoord hast, dat vertrouw mannen aan, die imstand zijn ook zullen ook andere te leren. Er zijn 5 dingen hier in deze vers. Eerst, wer schrijft dit hier? Dat is Paulus, nee? Paulus schrijft de brief. Naar wem redt hij? Naar Timotheus. En hij zegt, en du mijn zoon. Hij redt naar Timotheus als zijn zoon. Im Geistlichen, dat is een van zijn discipelen. Die wat hij metbrengen deed. En zijn im Geistlichen. Sie sterk durch die Gnade, die in Christus Jesus ist. In Vers 1 sagt dat. Paulus redt naar Timotheus. En hij zegt, Timotheus, wat du van mij gehoord hast, dat zalst du wiedervieren. Dat zalst du naar anderen wiedervieren. En zo zegt hij, dat vertrouwen mannen aan. So, Timotheus zal andere vangen en met een tot metdelen. Niet dat zij dat aannemen, die nou dankzij voor dat metdelen. Nou, Timotheus zal en zo dat leren, dat zij dat waren wieder nemen. En we zijn, ik zei eenmaal, dat is 4 generaties, wat hier in deze vers zijn. En dus ik dat verstoor, dat zal nog wieder gaan. Dat zal niet bloos doorblijven, dat zal wieder wassen. En zo, wat meint dit? Wat meint dit voor ons?
Ik word met aanvangen in vers 1, zegt het, en du mijn zijn, sie sterk durch de genade, die in Christus Jesus is. Paulus zegt naar Timotheus, du sollst stark sein in Jesus Christus. Nicht in mij als din leider, als din mentor, din pastor, sie stark in Jesus Christus. En ik wil die wijzen, ik wil die leren wat dat meint. Zoals du hast gezien, zoals du hast gehoord, zo val Jezus nou. En Paulus zegt verken, ik zie een bijspel. Val Jezus nou zoals ik nou vallen nou. Dat is een beetje schwer voor ons als leiders, niet? Dat zijn ja wel werkelijk dat zijn. Sed imitadores de mij. Dat zijn zeer schwere woorden, maar dat is wat Paulus proeft Timotheus te leren. En die dingen zal hij wieder brengen. Dit meint dat jeder persoon wat in Jezus Christus gelooft, wat Jezus Christus aanneemt, zal wat doen. Die zal, zoals Johnny zegt, wat zegt die eerst, Johnny? Wir sollen mithelper, nicht mitführer sein. Jede Person, die Jesus Christus nachfolgen deed, soll ein Mithelper sein. Jeder ein von uns hat eine Gabe oder Gaben, die Jesus hat uns gegeben. Ich habe einen guten Freund, hij is nu al 2 jaar weg. Hij was een van mijn mentors in Bolivia. Wir een pastor daar. We zijn veel taub. Wanneer we checken, wat Johnny zegt van de disk map daar, de clearen. Hij was zeer verschieden van mij. Hij was zeer direct. Hij zeer verschieden, maar hij helpt mij veel. We hebben zeer goede gemeenschap. En hij zei dit, in de kerk waar hij dienen deed. Hij is nu weg, hij is met hem Herrn. Maar zij hadden dit lema in ihre kerk. Cada visita un miembro y cada miembro un ministro. Cada visita un miembro y cada miembro un ministro. Dat was het lema wat ze dort hadden. Jeder persoon wat komt, zal een glieder worden, zal poort zijn van de familie. Maar jeder glieder, jeder persoon en familie zal ook doen. Zal wat doen, zal met helpen. En Paulus wijst dat met zijn leven, zijn testimonio, zijn exemplo wat hij weer. We zullen alle poort gaan van dat. En dan zal jeder einer, zoals ik zei, we zullen poort zijn andere met te leren. Dat is krijg is eenmaal het is met kleine dingen. Dus ik zei, we gaan feiern. En me denkt aan, ik had het velken gezien, Elaine heeft het gedaan, thuis, nom onkast eten. Dan wordt met het dashmat afgeriemt, de schieven moeten rein gewaschen. Dan als de dingen grootje nog weer, weins grootje nog te op een stoel staan, dan bouwt ze het aan, de dishes te waschen. Nee, en wir weet niet, 5 jaar oud. Als ze 3 jaar oud weer willen ze helpen. Dan 4 jaar, 5 jaar, 10 jaar oud willen ze niet meer helpen. Maar Elaine wordt entwiesen. Oké, niet dat je abwaschen. Dit Zeitwater, en dan moet je afspelen en dan is dat hier gaan. Dat lijkt eenmaal zeer treurig, dat aanchecken. en dat komt niet immer zeer rein ruit. En als Elren eenmaal, ik geloof Elaine ging door tregen, was die frisch. En die deed dan aan. Maar zo vangt het aan, niet? Dat een dag, nu hebben we een dag bevrijd, zij zal zelfs niet bloos het opriemen, eten, melken en afwassen en al die dingen doen. En in verschillende wegen als Elren proberen dat leren, dat een dag zij moet dat gaan doen. Niet bloos dat zij dat worden gaan doen, maar wanneer God eens met dingen, zij worden eerder dingen dat wijzen. En met afwassen en zo, dat zijn cosas muy sencillas, no? Dat zijn einfache Sachen. Maar er zijn veel grotere dingen im Jäslichen en met die moeten we ook met helpen. En zo we zijn poort van dat ook in de kerk.
En mijn grootvader, hij is nu meest 109 jaar oud. Hij is in Winkler, Manitoba, in Altenheim. Niet zeer goed af. Besonders nu hebben we daar COVID ook. En de Altenheimer zeer toegemerkt. En zo hij voelt zich zeer alleen. Dat is ook zeer schade. Maar een van de dingen, wanneer ik je voor mijn grootvader bezoeken, en hij denkt niet alles meer. Hij denkt, hij was 100 jaar oud. Hij denkt niet alles. Maar ik bracht mal een woord zijn. En dan op einmal gaan die lichten aan. Schlachten. Zeg ik slachten. Hij wil als een voor mij gewaast. En mijn grootvader, hij deed dat maar uitnemen. Im ganzen dorp, in andere dorpen. Die kruiden allemaal, kost die uitnemen. Hij wil zeer goed met dat. En hij wijst mij, wat ik dat zal doen. En dan sagte er maar, jo Darrell, denkst aan als die twee assen daar had, en die Eltern weer weg, dan ziet du een dag, grootvader, zullen we die slachten? Nou, wenn du was. En hij weer ganz wellens, en dat weer hoofdstorm, we moesten die slachten, zo ik hoorde mijn flint, en nobody kwam met een tractor, en dan deed we slachten. Dat denkt hem immer aan. En dan vertel ik hem, wanneer ik nu deze dag wat slachten doe, rui oder moes oder wat immer, en hij deed zich zeer braaf. Hij heeft mij dat geleerd. Hij heeft mij dat geleerd. Ik doe dat vielleicht niet krijg zo goed als hij dat mal heeft gedaan. Hij heeft het duizenden mal gedaan. En ik heb mijn tjingen aan Baschen aangenomen en hebben daar wat gekregen en ik wist eind zum slachten. Maar im Jeslem hebben dingen wat veel doller wichtig zijn. En we moeten eind dat leren. Een van de pastoren, zoals ik in Bolivia weer, hij was een beetje ouder. Had meerdere jaren een pastoor geweest daar in de kerk. En een dag voer ik doorheen. En ik kwam veel met de pastorenstoop. En ik zei, Pastor Willy, ¿cómo estás? Estoy un poco cansado. Ik zie een beetje meid. Waarom? Hij zei, well, vanavond, op eenmaal loopt ze over, put het door hem aan de rechter, aan de gate. De pastor. Zo stond ik op, ik wil rijden om de bad gaan. De pastor, ven pronto, komt schwin. Da wir in einer Familie hat veel trouble, da wir wat met een spiritual battle, wat daar verging, en komt bed voor onze dochter. En werd naar ik zou zeggen, werd naar de rechter kwam, wie een van de ancianos in de kerk. En hij zei, pastor, ran schwin doorheen. En de pastor Willy, hij zei, no mi hermano, du was erin. Hij zei, nee, ik wil niet gaan, du moet doorheen gaan. No, maar pastor, dat kan ik niet, du bent de pastor, du moet dat doen. Nee, broeder, du moet dat doen. Ik wil voor die beden. Nu moet du dat doen. En zei pastor Willy, ik ging terug in huis aan, maar ik slijp niet. Ik blijf de nacht even om je bed vereend. Nu is het ihre tijd. Nu moeten die dat doen. En wanneer zij dat niet doen, dan gaat het niet wieder. En ik geloof eenmaal, en ik weet veel van jullie zijn leiders hier, dat is onze opgave, niet dat bloos doen, maar dat bewijzen, hoe dat moet je doen, en dan laten we eind dat doen en eind dat wieder nemen. Dat meint niet dat de leiders dan zeggen, bueno, nu wil ik siesta nemen. No, Gott wird Arbeit haben für uns alle. Aber wir müssen andere dort lernen, dass die dort abnehmen. Und Jesus, Paulus sagt in Kapitel 1, in 2. Timotheus Kapitel 1, Vers 7, will Gott gif uns nicht eine Geist, die uns fortsam macht, aber den Geist von Leib und Kraft, en dat we ons zelfs beherrschen kunnen. God wordt ons het kracht geven. Wanneer we ook niet krijgen weten. Wanneer we ook ons ook eenmaal vragen, waarom zie ik hier? Waarom zie ik krijg in deze situatie? God mocht ons helpen. Zo, wer kan God gebruiken?
Wat van persoon wil Gott brücken, kann Gott brücken. Paulus heeft hier 3 Beispiele in dieser Schrift steht, in Kapitel 2 von 2. Timotheus. 3 Ejemplos, so Illustrationes, von einer Art Mensch, was Gott will brücken. Und das sagt für frühe Männer, früher auch, okay, das sagt Männer, das redet bloß von Menschen, jeder eine von uns. Und wer kann die brücken? Ich will schön den Slide. Okay, den ersten ist ein Soldat. Sein, dass ich das kann lesen. Diese Lettern waren immer kleiner. Ich weiß nicht warum. Das hat ein bisschen mit Elle zu tun. Ne? In Vers 4 sagt es, ein Soldat, der im Dienst beschäftigt ist, wird sich dort nicht nach Druck merken, für seine alldeutsche Leben zu sorgen, dort dem gefallen kann, der angestellt haft. So ist dort, okay, that's the first door. So hij redt van een soldaat. En ik weet, wie als Mennoniten, vielleicht, wir nehmen nicht Armas ab. Wir lassen andere dort immer doen. Aber die Illustration, was Paulus sagt in Wirklichkeit, wir sind am Krieg. Tenemos batalla espiritual. Realmente todo el tiempo. Wir sind immer in eine geistliche Kampf. Wir sind victorioso in Jesus Christus. Aber uns Enemigo, Satan, schafft immer gegen uns. Gott sei Dank für seine Kraft, der sein Heiligen Geist, in der Victoria in Jesus Christus, was wir haben. Aber ein Soldat soll weiten, nur wem hier ich, und wer raubt mich, und der Soldat, der kriegt dort, was den Verstarm sagt. Fragt nicht, warum oder wo naja. Bedeutet nie, was er dort sagt. Der muss Dinge auf sein. Der kann sich nicht jammern mit anderen Dingen. Er bleibt bloß fairerweise. Und warum haben Soldaten? Na, wenn der Krieg ist, wenn ein Problem ist, der Soldat soll nicht nach Hause rennen, der soll dort hingehen. Der soll feiten. Der soll das Arbeit tun, worum der getraint ist, worum der alles das, was der angeraubt ist. Der Soldat hat einen Fokus. Der weiß, worum er ist. Er weiß, wer geraubt ist. Und Gott raubt uns an, das ein Soldat zu sein. Das zweite Beispiel, was Paulus uns gibt, das sind Athleten. Und das sagt, so ist dort auch für die in der Wahrheit dran, wenn sie sich nicht an die Schälen holen, kriegen die nicht einen Preis. Para mí es mucho más fácil en español predicar. El atleta, der Athlet, der muss ran. Und der kann nicht bloß irgendwo hinran, wenn der in einer Race ist. Sei, na, von der an fühle ich mich mutig. Und dann, wenn sie sagen, boom, oder ran, ich will dort hinran. Und ich will einen Shortcut nehmen, dass ich erst ankomme. No, der Athlet wird sehr abgepasst, besonders wenn der in der Olympikas ist oder irgendwo zur Stadt, der muss kriegt ran, según las reglas. Und was sind die Normas und Reglas, was wir haben? Das. Wir müssen Gott gehorsam sein. So ran, dass Gott uns anraubt. Nicht uns ihn etwa. Und das kriegt, was wir haben, ein Abbild von Gerät hier, diese Deal mit den Leiders. Wir haben alle Sorten Ideen und das Haupt, aber im Eng der Vision, der Anraub, was wir haben, das ist nicht unsere Idee. Das ist Gott seine Idee. Wir müssen Gott gehorsam sein und mit ran. Und ich würde das sein, für alle von uns, junge Menschen auch, wenn Gott ihn raubt, er raubt die zum Ende des Mal. Da sind vielleicht Dinge in deinem Leben, wo du wirst besiegen mit dran. Du wirst den einen Pathway finden. Nicht an den Stich ran, was Gott dir raubt. Und Gott wird dich nicht bematen.
Aber hij wordt die wiesen. Hij wordt die raupen. En hij raupt die aan. Dat zijn vielleicht Kleinigkeiten. Wir sagen, dat baut nicht. Keiner wird dort sein. Da wird nicht worden. Aber wenn dort nicht Gott sein Werk ist, wie wir dort sind, dann wird das bauen. Das wird die Träghallen. Das wird die Träghallen von ran, wo Gott die anraubt, daran. Wenn du was Freiheit hast, wenn du die was frei fühlen, im Jesusem, dann ran, wo Jesus die anraubt, daran. Und dann kann Gott die beter brocken. Dann will Gott die brocken, wie du frei bist, mit Arm daran. En bandig best, würde ich auch sagen, dann kriegst du gehen ran, dass er uns raubt. Bueno, dann die dritte Illustration, was Paulus uns gibt, ist ein Former. Ein Former, der schwere Arbeit soll das erste Port von das Arnd kriegen. Merkt die dort, was ich sage, und merkt die dort, was ich sage, und der Herr wird die helfen, dort alle zu verstehen. So das dritte Ding, die Illustration, was Paulus gibt, ist ein Former. Das ist in Kuba aufgenommen. Da Jahren terug, als ich da wieder mit Wilf anra. Vielleicht 10 Jahre, heißt beständig da. Ein Former mit sehr schaffen, ne? Und je weiten. Je wird Former sein. Je wohnen hier im Land, wo viel Formerie ist. In Former kann ich sagen, von dann zum Mal falle ich mich meid. Ich glaube, ich war ernstlopen. Ich war nach Stadt fahren. Ich war andere Dinge da. Ich war zum Mittag fahren. Mittagschlop haben. Und mal sein, was von Arndt das jaft. No, ein Former weit, der muss schaffen. Der muss schwer arbeiten einmal. Wenn er will oder nicht. Erst muss er die Planten oder den Stab breitmelken. Und dann muss er planten, muss er vielleicht wässern. Und schließlich kommt der Arndt. Aber der Former muss schwer arbeiten. Und dann kommt das Arndt. Dann kommt das Arndt, das Frucht. Aber das Frucht ist Gott seine Frucht. Er bringt das Arndt. Er bringt dort für uns. Jahren zurück, ich war mal 21 Jahre, ich ging nach Bibelschule in Kanada und hatten wir Graduation. Und für wir unsere Graduation hatten, war das jedem bekannt gemerkt von fern, dass da wir eine Kjoakj weit auf, 1000 Kilometer weit, ich kannte die Kjoakj nicht, die sagten Jugendpastor, ein Co-Pastor. Und ich hatte so nicht unbedingt gedacht an einen Jugendpastor sein, aber ich rede mit mir und ich fange den Jugendpastor nicht. Und schließlich dachte ich, vielleicht hat Gott mir den der abgemerkt. Und so dann, mir denkt, trägt den Tag, ich packte meinen Chor ab und fuhr ich auf. Ich nur Angst, das ist Timotheus. Wer sie ich, 21 Jahre alt, ich soll gehen dort down. Und ich folge Gott sein Raub um mein Leben. Ich dachte vielleicht für Missionsarbeit, aber das wird der, was Gott hat abgemerkt. Und ich folge mir sehr jung, seine Experienz. Ich folge mir sehr leer. Ich sage, was soll ich hier tun? Wer sie ich? Plot fout je mir nicht. Was tue ich hier? Verreibt. Und sie wollen bloß für 4 Monate. Ich dachte, na gut, für 4 Monate, dort kann ich dort leben. Und wenn es alles schlecht geht, sie schicken mich bloß nach Hause. Ich will al terug nach Hause. Bloß 4 Minuten, dort kann ich erfahren. Die 4 Monaten soll ich sein, nicht Minuten. Später sich länger. 4 Monaten, dort wir am Ende wieder 3 Jahren. Wir befrieden uns in der Zeit auch. Und wir schaffen mit der Gruppe Jugend. Ich habe ein großes Leib für die. Aber viel und viel habe ich mich, was von Unterschied merkt das. Was von Unterschied merkt das, wenn wir mit uns schaffen. Und sie mussten ihre Entscheidung merken. Und ich habe den Jahren nach dem, und wenn ich dann 21 Jahre
ik wil niet zeggen hoeveel jaar terug dat meerdere jaar terug, waar we bloos zijn. En ik weet, wat van de jeugd melken Entscheidungs, wat gute Entscheidungs werden. Andere melken schlechte Entscheidungs. En einer, zij müssen er die eine Entscheidungs melken. Ik kon het leren, ik kon het leven, ik kon het wiesen, zo best als ik kon. En dan moest God dat vrucht vieren. Niet mal een maand terug, kreeg ik een phone message, een voice message op mijn phone. Ik kende het nummer niet, maar wie een mens zei, hoort ik nou? Zegt, hallo Darrell. Ik zie Erik, een van die jeugd. Ik zie een pastoor. Ik heb een Kjoakj geplant, wied af. En ik voel dat ik met die reden. Ik moest die nummer zeggen. Zo goed, ik vond terug, leef een andere mens zeggen, hij werd aan drak. Ik had van Erik over 25 jaar niets gehoord. Ik wist niet, ik had in den tijd, ik woonde in Bolivia en alle ween en wist niet meer krijg wat hij deed. Zo dan vonden we waren 2 Stunden op Zoom. Hij zei, Darrell, eerst wil ik je danken voor wat je me hier leert had. Ik zei, pastoor, en hij deelde met meerdere dingen. Hij vangt een nieuwe Kjoakj aan met mensen wat geen Kjoakj hintergrond haben oder een slechte Kjoakj hintergrond haben in God arbeid. So we deelden met dat. Mij heeft zo'n grote vrede. En dan zei hij ook, Darrell, dit is waarom ik die wil roepen. God heeft me wat weer gezegd. Je heeft voor die. En hij deelt met dat met. En dat weer weer wat voor mij weer. En ik wil je niet zeggen nu in deze tijd, wenn tijd salven krijg wat dat weer, maar God arbeidt in mijn leven. En hij had weer voor mij, hij wist niet. Hij kon niet weten wat in mijn leven, maar God roept mij wieder en zo bracht hij mij. Maar dit weer de vrede, de vrucht van wat we reden. En niet al de jeugd zijn niet de weg gegaan wat Erik is. Zijn meer van de jeugd wandelen nog einmal nicht mit den Haaren. Oder haben viel Trouble gehabt und sind zurück um Haaren gekommen. Aber Hanna war einmal. Nicht bloß Hanna war einmal. Gott wird Frucht bringen. Wir sind angeraubt. Du bist angeraubt, gehorsam sein. Krijg en woont, wo oud du bist. Wo jong du bist. Gott will die brocken. So, zum Schluss wil ik een illustration geven en dan ga ik 2 vrouwen. Als we naar Bolivia handtraken, mij werd het vreemd. De selva, de jungle, dat we alle nies. Dat spot van de Amazon jungle daar. En een van de diakonen, mij het zei schijn buiten zijn en jaren en fashion en zo. So, een van de diakonen noemde mij een bosch nan. Een selva nan. Heel een boom. Weet hem nu in Bolivia. En einer würde sich leicht verlieren da. Und ich zie want im kalden, im Winter hier in Canada. So nam hij mij door ram. En ging we door de lijn en op eenmaal zei hij, Pare, escucha eso? No, ik kan niet horen. Wist niet van wat. Mono, zegt hij. En had een naam voor die mono. Ging we wieder. Huele eso? No. No, hermano, no veo nada. Zorro, dice. Go vida, mira eso. Tigre. Ah. Está cerca, dice. Está fresco. Wie dicht bij. En zo ging hij checkt op, hij checkt rauf, hij hart allebei. En zoveel dingen leer ik van hem. Vangen we bieren en vangen we honig. En ik leerde veel van hem. Maar ik ging hem heran. Met de tijd wist ik niet waar we waren. Ik hoop we worden terug. Maar creo que sí, hermano. Está más allá, por allá, vamos a salir. En zo, ik ging met hem met. Wanneer ik nu in selva weer, in jungle weer in Bolivia, ik wil die tjen metnemen. En ik wil die wasse dingen tjen wijzen. Maar ik wil niet on Rogelio, dat is zijn naam.
Und abends würde ich doch nicht im Bach gehen. Ich würde abends fragen, willst du mich und meinen Freund mitnehmen? Und dann würde ich gehen. Ich würde abends noch folgen. Und du wirst mich noch folgen. Dann würden wir in der Selva gehen. In der Jungle gehen. So ist es im Jäslichen. 2 Frauen. Wer ist dein Paulus? O Paulina. Friemensch ist. Wer ist dein Paulus? Wem darfst du noch folgen? Wer wird dir lehren? Wer beweist dir den Weg? Wer wiest dir? Wer ist dein Beispiel, dass du weißt, wer du sollst noch folgen? Ja, das kann dein Pastor sein, ein von der Leiter hier in der Kjoakj. Vielleicht ist es dein Bible Study Group Leiter. Weiß nicht. Vielleicht ist es dein Jugendleiter. Vielleicht ist es irgendwem, wer die wieder leiden wird. Folg den noch. Folg die Person noch. Horch noch end. Lehr von end. Die zweite Frau ist, wer ist dein Timotheus? Wer hat Gott in dein Leben gebracht, wer dein Timotheus ist, oder Timothea, wenn es mir alles. Okay? Gott arbeitet in dein Leben. Hat dir Paulus gegeben, auch in Timotheus. Sieht Gott gehorsam. Dankeschön für diese Opportunität, mit Ihnen zu sein. Mag Gott uns sehen. Hans geeft het een grote vrede dat die van jou gewählt hast, man anstrub te horchen, wie Menschen, die wir gesehen worden. Und wenn du ein Frauen hast, dann funn uns nicht das Nummer oder schreib uns an WhatsApp, wie sind ihr und drei zum Halten. Und wenn du schlechten unsere Botschaften immer alle Weg an WhatsApp zu kriegen, dann scan diesen Code mit ihnen Phone. Und hey, wir würden uns auch sehr freuen, wenn du diesen Subscribe-Knopf drücken, so dort kannst du euer Antworten, wenn ihr unsere Botschaft von YouTube ankommt. Und andere Menschen wie den Breit können sehen, vor mit Gott sein Wort. Mach Gott die Segen.